mee met de break? Nee. Denk aan USB-oplaadpunten, stekkerpunten, gescheiden inzamelen van afval, ledverlichting, al dat soort zaken. Passagiersinformatiesysteem via schermen, dat hadden we voorheen niet. Aan de buitenkant hebben we displays met zitplaatsindicatoren. Dat is wel een nieuwigheid. Waar de reizigers kunnen zien van hoeveel zitplaatsen zijn er nog vrij. Zitten we bijna vol of zijn de zitplaatsen allemaal bezet, zodat ze in een andere wagon kunnen stappen. Een nieuw camerasysteem, achteruitrijcamera's voor de machinist. Dus je hoeft niet meer naar buiten te kijken en te fluiten, maar die heeft alles nu gewoon via camera's inzichtelijk. Ja, ik zal ongetwijfeld nog wel wat vergeten, maar er zijn in die zin heel veel veranderingen doorgevoerd. Dus hij ziet er ook echt als nieuw uit.